Marian Jager, wij zijn hier mooi aan de kant van het wetter. En ja, jou bent listloeker van Water Natuurlijk. Dat is echt zo'n typische wetterskipspartij. Wat wil je? Wij willen een duurzaam watersysteem. Wij hebben een brede blik als het gaat om waterbeheer. Dat wil zeggen dat wij ook kijken naar natuur, landschap en recreatie. En wij willen dat de lasten eerlijk verdeeld worden. Dus de gebruiker betaalt en de vervuiler betaalt. En wij willen samen met anderen proberen nog effectiever en nog doelmatiger te werken. Maar je bent een soort milieupartij of een soort Green Links? Hoe maak ik het inschatten? Nou, wij zijn een groene waterschapspartij met hart voor blauw, zeggen we altijd. Dus wij worden ook gesteund door groene organisaties die belang hebben bij het waterbeheer. Net zoals ieder mens dat eigenlijk heeft hier in Friesland. Want vanmorgen in uw uitzending was ook wel duidelijk dat duurzaamheid hier in Friesland heel erg gewaardeerd wordt. En ook erfgoed en identiteit, nou daar staan wij voor. Wat hij zelf met wetter? Nou, heel veel eigenlijk al van oudsher. Sinds ik in Friesland woon, ik woon daar niet in het meest waterrijke gedeelte, maar water is een levensbron. Water is ook een bron van ontspanning en heel belangrijk ook voor recreatie en toerisme, maar ook gewoon een productiemiddel. Dus ook gewoon onontbeerbaar eigenlijk voor alle leven hier op aarde. Maar ben je een boerendochter of kom je uit een skippershuishouding? Waar komt het bij, de fascinatie van het wetter? Nee, die komt niet uit mijn achtergrond, maar meer uit het feit dat ik op een gegeven moment al eerder bij het wetterskip betrokken was en heb gezien hoe ontzettend veelvormig het werk van het waterschap is, hoe belangrijk het werk van het waterschap is en hoeveel wij als mensen daar eigenlijk mee te maken hebben. Maar dan dachten wij al, je bent van de Partij van de Arbeid, daar ben je wethouder voor. En dan nog de Partij van de Arbeid, Jerik Meij, en dan ben je al listloeker van een orenclub. Nee, ik heb heel duidelijk gekozen, maar dat is eigenlijk sinds al jaren voor de Groene Waterschapspartij. Omdat ik van mening ben dat de algemene politiek, die is vertegenwoordigd in de Provinciale Staten, die stellen de kaders. Het waterschap voert uit en het waterschap heeft er belang bij om zijn eigen belastinggebied en zijn eigen accenten te zetten in het waterbeheer. En vandaar dat ik kies voor een Groene Waterschapspartij. Wat is de grootste uitdaging dat het wetterskip de komende periode vastjit? Ja, ik denk het combineren van duurzaamheid en innovatie met betaalbaarheid. Die zaken die zullen heel belangrijk zijn. En ook hoe we de lasten zo goed mogelijk verdelen. Burgers betalen veel aan het waterschap. En de vraag is altijd of ze waar voor hun geld krijgen. En daar wil Water natuurlijk ook nog eens even nadrukkelijk naar kijken. Ja, maar je wil en dat komt vaak in de politiek en ik in het wetterskip deel op kiezen. Wat is dan het allerwichtigste van een wetterskip? Ja, ik denk toch dat duurzaam waterbeheer, dat is heel erg belangrijk. En desnoods maar wie te votten? Nou, dat hoeft helemaal niet. Je kunt ook op een hele andere manier met waterbeheer omgaan. Je hoeft niet alleen maar gemalen te bouwen. Het verleden heeft ook laten zien dat kanaliseren en gemalen dat helemaal niet leidt tot de effecten die we allemaal willen. Dat hebben we in het rivierengebied gezien. Nou, we moeten dus kijken naar slimme oplossingen. Dat sluit niet uit dat er ooit een gemaal komt. Maar dat betekent ook dat je heel goed moet kijken hoe je de veerkracht binnen dat watersysteem in stand houdt. Door extra berging of andere maatregelen. Marian Jager van Water Natuurlijk, dank u wel. Ja, hartelijk dank.